Oké, ik film nu. Wacht even. Puk, je loopt ervoor. Puk, je staat ervoor. Puk, wat doe je? Ja? Kan niet? Oh, gaan we echt. Film je wel? Ja. Een hapje kaneel. Nog een keer! Britta, je bent sick. Durven jullie hem nog een keer? Echt jullie nog in één keer zo bij YouTube zo de mogelijkheid te maken. Ja. Hey, hallo, mijn tas staat hier nog. Nou, die heb ik nog daar neergezet. Brit, doe je hem nog een keer? Bijna leek kaneel in mijn tas. Wie doet het nog een keer? Met mij. Ik doe hem nog wel een keer. Wil je dat ik doorga met filmen? Zet hem eruit.